Zo'n 20 trouwambten uit heel Friesland gaan onder oren trouwlocaties bij Del. Liggen ze het kerkje bij te Ritzut. Ik maak ze een roenrit terug Weststellingwerf. Onder de tour worden er ondervindings en anekdotes uitwisselen. En vanzelfs wordt ik praat over de plan van VVD en PvdA. Nije trouwambten maar het net weigeren om homoperen te trouwen. Ik vind dat een hele goede zaak. Je weet waar je aan begint. En ik vind als twee mensen van hetzelfde geslacht gelukkig zijn, wie zijn wij dan? Om dat te weigeren, om de huwelijken of die partnerschappen niet te voltrekken. Er is een heel soort onduidelijkheid over en er is een stuk vrijheid over. En ik vind, er moet best wel duidelijkheid wezen. Trouwen dan mensen en net hoe ze doen en wat ze zijn en dat. Gewoon houden van. Dus ik kan me hier heel wel in vinden. Een bekend wegerambtenaar is Nienke Eringa van Ljouwert. Voor haar zal de plan geen geval gaan haar. De PvdA en VVD vinden dat de nieuwe regels ook alleen gelden voor nieuwe babsen. Nou, ik kan me wel wat van bij voorstellen, want je bent het doel begonnen in die regelgevingen net, wie alles oors. En langzaam moet die ommekeer komen. Dus die mensen die dus principieel zeggen van, daar kan ik mij net in vinden. Die hoef je net direct aan de kant te komen. Zelf persoonlijk vind ik, je moet eigenlijk dwaan wat je als wetten allemaal hebt. Dus als het Rijk zegt van, wij vinden dat twee mensen van hetzelfde geslacht trouwen kennen, dan vind ik eigenlijk dat je zeggen moet, dan neem ik de consequenties, dan stap je met mijn baan. Als je dat beslist net dwaan willen. Heeft u wel eens een homopaar getrouwd? Ja, heb ik gedaan. Ja. Heel leuk. Ja hoor. En ook twee dames. Wel, ik heb alles al gehad. Ja, en ik heb daar helemaal geen verschil in. En dat mag ook niet, denk ik. Ik heb twee vrouwen getrouwd. Ja. Hoe wie dat? Dat weer heel bijzonder. Die ben in hun eigen huis getrouwd. En dat had ik mij een soort plezier in. En we hadden een hele gezellig meisje, mijn ploegmeisje. Ja.